Skielerjen, het is de nieuwe hype van 2021. Dat vernemen ze ook bij de skielerwinkel in Twieslerheide. Ze hebben het smoordrok met de verkoop van de skielers. Maar waar komt dit nou ineens bij? Ik heb heel praten die willen worden oorsgraag hè, nou, tijdens die corona. En ja, het is toch een hartstikke leuke boetesport. En ja, we gaan ook aan de winter en ja, we hebben praten ontrijden. En ja, toen kwam we het voort naar de winter, we hadden het mooi water voortom. En dat de mensen ik voort op een skilers gingen. Net alleen op de skielerwinkel verneemt de drukte. Ook bij de skielervereniging ITS in de Westereen sjoggen zij een gigantische groei in aanmeldings. Neffens vorig jaar. Ze zitten nu al dik boven de 40 naar leden. Het is natuurlijk superleuk. Ik van jong, oud, iedereen eens. En het is gewoon de eerste trainingen echt heel veel nieuwe gezichten. Maar over het eerste uur eigenlijk op manjes standaard voor 40 bijen. Dus dat is een heel soort. En soms jit het al richting de 50, dus dat is gewoon super mooi. Neffens de trainster is de drukte net een probleem en kennen ze de nieuwe onwask makkelijk kwijt. Alleenig in het trainersbestaan moesten nog wel wat verorings teruggevierd worden. In plaats van 2 groepen hebben we nu 3 groepen op het eerste uren. En we hadden gewoon ook hulptrainers bij. We leren mensen nooit training aan ook. Want we hebben eerst even net genoeg trainers, dus nu hebben we het zo van dat we mensen wat meer opleiden om de training te kunnen aan. Een soort leden van de vereniging helpen haar skielers bij de winkel in Twieslerheide. Voor de ondernemer is dat natuurlijk positief. De variët is aan dan wel een lastige zaak. We kennen de vraag wel om, maar de leveranciers net al jaren. Dus je hier net in op rekenen. En Aaron en hier toen wie het ook al wat zat, toen liep die trend al te komen. Nou, door toch, nou, het zet net erop, maar het zet wel erop dus. En ja, nu zitten we dus dat leveranciers sommige dingen gewoon niet meer leveren kennen. De vraag is of dit nou een blijvende trend is of net. Eigenaar van Lingen weet wel weer de meesten er vaak mee ophouden. Het is heel vaak zo dat jaren we dan wel eens van, ja, eerst weer het hartstikke leuk en dat ging goed. Totdat ze een keer door de kop stroepen. En dan zei je er wel eens van, ja, ik ben er ook klaar mee. Hè? Dat ja, het behang er even uit of zo. Hè? Nou, ik denk dat heel veel banden het wel leuk vinden, want toch is wel haast een proeflidmaatschap. En heel veel banden die blijven wel, dan worden ze toch wel echt lid. Dus ik denk wel, ik zou zelfs net blijven als ik het net leuk vind.